Goedenavond, van harte welkom bij deze nieuwe uitzending van het Alzheimer Café Venray van de maand juli. Het thema van vanavond is tandzorg voor mensen met dementie. Een boeiend onderwerp waar heel veel over te vertellen valt. Dus we gaan snel starten. Naast mij staat Catherine, ik ben Nicole en ik wil graag vragen of onze gasten Sandra Rozen en Joost van Schaik zich even voor willen stellen. Mijn naam is Sandra Rozen. Ik ben tandartsgeriatrie in opleiding. Ik hoop aan het einde van het komend schooljaar af te studeren als tandartsgeriatrie. De geriatrieopleiding is een 3-jarige opleiding die je na je opleiding tot tandarts volgt. Ik werk in Deurne bij het CVT van ORO en in het Anna ziekenhuis. En ik werk bij Gerident. En Gerident doet een mondzorg voor mensen die wonen in verpleeghuizen. Heel eventjes de vraag. ORO, zei je? Wat is dat? ORO, ja. ORO is een grote instelling voor mensen met een verstandelijke beperking. Oké. En daarlangs werk je bij het CBT? Ja, ORO heeft dus een CBT. Wij worden samen één organisatie. We worden samen één groot CBT. Ja. Met CBT. Noord-Limburg. Met Ja. het CBT. Hier in Venray. CBT is... CBT, Oh ja, ja, dat kan gaan zeggen. Ja. Sorry, mensen weten dat niet. Nee, voor jullie is dat dagelijkse kost. CBT is Centrum Bijzondere Tandheelkunde. In een Centrum Bijzondere Tandheelkunde worden mensen behandeld die niet meer in de eerste lijn behandeld kunnen worden. En de eerste lijn, dat wil zeggen de tandarts. Ja. De gewone bekende reguliere tandarts. Ja. Maar Joost, Ja. stel je voor. Ja, Joost van Schaik. Ik ben nu ruim 20 jaar geleden afgestudeerd en altijd in de bijzondere tandheelkunde gewerkt. En dat vind ik juist heel erg leuk, omdat er zoveel meer bij komt kijken dan alleen het tandtechnische gedeelte. Je kijkt juist heel erg naar de persoon en de dingen die wel en niet gaan. En je zoekt echt naar de manier waarop iemand het beste geholpen kan worden. En dat lukt heel goed in de bijzondere tandheelkunde. Dat is vanaf mijn afstuderen eigenlijk al op verschillende plekken gewerkt. Een tijd in het westen van het land gewerkt en gewoond. En nu sinds 2,5 jaar een centrum voor bijzondere tandheelkunde in Venray geopend. En dat is in de buurt bij Deurne en wij zijn naar elkaar toegegroeid. Dus zo staan Sandra en ik hier samen nu. Ja. Misschien kun je uitleggen waar het CBT ligt in Venray, want het is een prachtige locatie. Het CBT in Venray dat ligt op het Annapark aan de Noordsingel. En dat is een terrein wat tot een paar jaar geleden wel een beetje vervallen, achterstallig onderhoud, een beetje in verval was. En de laatste jaren wordt dat steeds meer ontwikkeld. En wij zijn wij zitten op de begane grond van een van de eerste panden vooraan, een van de eerste oude panden. Sint-Jozef was dat van vroeger. Ja. Het moet heerlijk zijn om daar tussen de middag een rondje te wandelen. Het is heerlijk. Ja, en het is heel grappig, want dat was oorspronkelijk, vroeger was dat ook een behandelkliniek, begreep ik, die locatie. En Jozef en Joost. En, dat is achteraf, hè, dat allemaal mooi samen lijkt te vallen. Ja, dat moet toch jouw werkplek zijn? Ja, het had zo moeten zijn. Ja. In zijn algemeenheid, waarom is goede mondzorg belangrijk? Want voordat iemand bij jullie terechtkomt, is het natuurlijk de bedoeling dat er goede mondzorg heeft plaatsgevonden. Ja, ik zit even te zoeken naar op wat voor manier je dat bedoelt. Mm-hmm. De basis is de reguliere tandarts. De tandarts waar gewoon iedereen eigenlijk het meest toegankelijk naartoe kan. Mm-hmm. Er kunnen omstandigheden zijn, en Alzheimer kan daar één van zijn, dat het heel lastig wordt, of steeds lastiger wordt om in de gewone praktijk te komen. En dat kan te maken hebben met de manier waarop die praktijk georganiseerd is, de affiniteit die een tandarts heeft, de mogelijkheden binnen die praktijk en de structuur. Want bijzondere tandheelkunde, dat is een andere soort structuur dan een algemene praktijk.
Omdat algemene praktijk dan is georganiseerd rondom verrichtingen. En bij ons en bij jou volgens mij ook, wordt er gekeken naar de tijd. Dus als je meer tijd nodig hebt om de goede zorg te verlenen, dan kan die tijd ook genomen worden. En dat is een van de grotere verschillen. En dan verschilt het ook nog. Er is natuurlijk een hele duidelijke. Soms is er een hele duidelijke indicatie om bij de normale tandarts behandeld te worden. En dat gaat allemaal goed en perfect. Soms is het ook heel duidelijk dat dat niet de juiste plek is voor iemand om mondzorg te krijgen. En er is ook een grijs gebied. En dan hangt het heel erg af van welke tandarts en hoe is de affiniteit en wat zijn de mogelijkheden binnen de praktijk. Hoeveel tijd kan er genomen worden en nou ja. Want jullie hebben... Daar begint het al, hè? Want jullie hebben veel meer ruimte en tijd om echt met de persoon die aanwezig is, bezig te zijn. Ja. Oké. Ja. Dus de zorg die wij verlenen, die valt onder de basisverzekering of onder de WLZ. Dus dat betekent dat mensen niet een rekening thuis krijgen, maar dat we altijd meestal een aanvraag moeten doen bij een zorgverzekeraar. En dat doen we op basis van tijd. Dus we denken zoveel tijd aan de mondzorg nodig te hebben in een bepaalde periode. En ja, dan moeten we daar een argumentatie voor geven van wat gaan we dan doen? En waarom is het nodig om in een centrum voor bijzondere tandheelkunde behandeld te worden? En ja, dat is, als je dat goed doet, dan volgt daar gewoon een machtiging uit. En kan die mondzorg verleend worden op die manier die je voor ogen hebt. Dus je komt niet gewoon vanuit, ik ben bij een gewone tandarts, dan kan ik niet zomaar naar jullie toe gaan. Daar heb je wel een reden voor nodig. Ja. Hè, wat je ook zegt, hè, stel dat er minder affiniteit van de tandarts is met de doelgroep dementie wat we nu hebben. Ja. Dan kan dat een reden zijn. Ja, maar er moet wel echt een duidelijke reden zijn. Als een tandarts geen zin heeft, dat is niet zo'n goede reden. Dus ja, je moet wel een duidelijke argumentatie hebben. En er is ook altijd een verwijzing nodig. Dus het kan niet mensen kunnen niet zomaar opbellen om een afspraak te maken. Er is altijd een verwijzing nodig. En wat is bijvoorbeeld in het geval van dementie een goede reden om een verwijzing te krijgen voor bijzondere tandheelkunde? Als het verlenen van de mondzorg zo ingewikkeld wordt voor een reguliere tandarts, dat het niet meer goed mogelijk is in de algemene praktijk. Ja, oké. En dat kunnen allerlei redenen zijn. Het kan zijn dat iemand de mond niet meer goed open kan doen, of dat het te lastig is om de mondverzorging goed te krijgen, of dat je in een bepaalde situatie bepaalde keuzes moet maken die gewoon te lastig zijn of waar mensen geen ervaring mee hebben. Het kunnen allerlei redenen zijn. Maar in de basis is het, als het niet meer goed en fijn gaat in een algemene praktijk, dan kan er verwezen worden naar een CBT. Nog heel even een vraag. Dan heb ik nog één toevoeging erbij, want jij zat naast mij. En je kan ook een soort tussenvorm zien als mensen in een instelling verblijven. Ja. Daar kan jij dan iets over zeggen? Als mensen in een instelling verblijven en ze hebben een WLZ-indicatie inclusief behandeling, dan weet iedereen dat daar fysiotherapie bij zit en logopedie bij zit en fysiotherapie bij zit. Maar de meeste mensen weten niet dat ook de tandheelkunde dan inclusief is. Oké. Dus als mensen in een overheidsinstelling verblijven, dan is die behandeling inclusief. Want je had het erover dat jij de opleiding doet van tandarts voor geriatrie. En dat is voor mensen met dementie. Ja, Mag ik onder dat zo andere, zeggen? ja. Ja. Maar ook bijvoorbeeld voor ouderen die heel veel soorten medicatie slikken. Oké. Waardoor we allerlei effecten zien in de mond. Ja. Maar ook voor mensen met Parkinson. En in het verlengde daarvan mensen met ALS, mensen met MS. Als het te ingewikkeld wordt, dat soort ziektebeelden te combineren met de mondzorg die geboden wordt door de gewone tandarts, dan kunnen we als tandarts geriatrie daarop inspringen.
Op 2 manieren. Of door overleg met de tandarts. Tandartsen kunnen ons mailen of bellen. Dan mogen we even overleggen, want we weten niet precies wat we hiermee moeten. Of door een verwijzing naar een CBT. Ja. En wat kan jij dan extra of anders doen, bijvoorbeeld dan een reguliere tandarts? Of waar kan je hun in ondersteunen? Ja, de tijd nemen, rust nemen, geen haast hoeven hebben omdat de volgende patiënt al in de wachtkamer zit. En wat ook heel fijn is, bijvoorbeeld in mensen met Parkinson, dat je rekening kunt houden met de medicatie die ze slikken. Wanneer werkt die het best? En wat we ook vaak doen in mensen met dementie, als er echt een behandeling plaats moet vinden, dat we ervoor kiezen om rustgevende medicatie te geven. Ja, okay. Dat is ook nog een optie. Voor narcose kiezen we dan weer liever niet bij dementie. Want bij narcose kan er echt een hele grote terugval zijn qua dementie. Oké. Ja. Ik ben ook rondgeleid door jou, hè Joost. Ja. Maar misschien kun je zelf een beetje vertellen hoe de praktijk bij jullie eruit ziet. Want je ziet geen schreeuwende kleuren. Het is allemaal heel basic en ruim van opzet. Ja, en dat moet ook. Omdat er komen ook mensen in grote elektrische rolstoelen of met begeleiding. Of mensen zitten wat langer, zijn wat langer aanwezig in de praktijk. Als er bijvoorbeeld een behandeling onder narcose plaatsvindt, dan kan het echt zijn dat mensen 3 uur in de praktijk zitten. Of dat de begeleiding zo lang in de praktijk wacht. Dus ja, dat is wel... Ja, het is wel fijn dat het ruim is opgezet. Het is op dat Anna-park, dus dan... Dat geeft al rust, dat hè? geeft al rust. Groen. En dan is er ook nog een grote raampartij. Dus je hebt steeds die verbinding met buiten. En dat wordt binnen een beetje doorgetrokken. Het lijkt wel een interieurarchitect. Nou, het is ook inderdaad heel plezierig om daar te zijn. Hè? Ja. Want het viel mij toen meteen op van dat er ook rekening werd gehouden met iemand die binnenkwam. Waarvan je zei, oh, die draagt een koptelefoon. Ik zet even de radio uit. Gewoon, er werd meteen aandacht besteed aan de persoon die binnenkwam. Dus ja, dat was toen iemand met autisme die echt niet tegen te veel prikkels kon. Ja. En die echt zo'n koptelefoon had of voor echt dat doven of dat dempen van het geluid. Ja. Ik denk van we hadden een radio aanstaan. Ja. Maar daar wil ik maar mee aangeven van, dat was meteen zo'n binnenkomen. Hè? Dat ik dacht van, oh, dat is al totaal anders dan als je gewoon naar je eigen tandarts gaat. Hè? En dat vinden we mooi. Dat doen we bewust op die manier. Maar we richten ons ook juist op de groepen voor wie het moeilijker is. Dus dan vind ik het eigenlijk ook wel logisch dat je juist daar oog voor hebt. Ja. We gaan terug naar tandenpoetsen. Wat houdt goede mondzorg in? Ja, ik kijk jou maar heel even aan, Sandra. Ja, als je 3 keer per dag poetst, is dat goed? Is dat überhaupt in zijn algemeenheid, hè? Ja. 2 keer per dag is eigenlijk wat wij als standaard aanhouden. Maar bij mensen die op wat voor manier dan ook beperkt zijn, gaan we toch vaak naar 3 keer per dag. Want de tandenpoetsen gaat net wat minder goed. En dan heb je met 3 keer per dag toch die mond schoon. En zelfs als het niet helemaal lukt om volledig schoon te maken, dan heb je toch 3 keer per dag tandpasta in je mond. En alleen dat al is met die fluoride dat je tanden sterker worden. Maar nou hoor ik mantelzorgers zeggen, mooi, 3 keer op een dag. Ja. Het is al een heel gehannes om het 1 keer klaar te spelen. Ja. Nou ja, wij zeggen ook wel eens, kies een moment waarop je zegt van dan is er altijd rust. Dan is er rust in de tent, dan kan ik uitgebreid poetsen. Nou, pak daar je kans. Oké. Dus het hoeft niet altijd per se 's ochtends direct na het ontbijt. Als dat echt een heel onrustig moment is, dan laat dat moment dan zitten. Dan kan het gewoon op een moment dat het wel rustiger is. Hè? En ook dat je zelf rustiger bent, denk ik ook. Want dat proef ik of dat ook de een beetje omgeving uit. rustiger is, of dat de persoon rustiger is. Het kan zijn dat het best wel intensief is om het hele opsta-ritueel te volgen. En als dan ook nog een keertje tanden gepoetst wordt, dat kan soms te veel zijn. Net te veel, ja. En zijn er nog meer dingen die er verwacht worden, zeg maar, rondom goede mondzorg? Of is dan tandenpoetsen wel het meest essentiële?
Qua dagelijkse mondzorg is tandenpoetsen wel het meest essentiële. En er is ook niks anders wat dat kan vervangen. Kijk, een mondspoelmiddel is heel leuk. Maar die reclame zie ik dan, ja, dat zou fantastisch zijn als het nou zo zou werken. Ja. Maar ja, nee, helaas. Zo werkt het niet. Dus wij zeggen toch altijd van probeer te poetsen of met een gaasje de tanden wat schoon te maken. Maar probeer op de een of andere manier die mond wat schoner te krijgen dan dat die tevoren Is dat dan ook een advies dat je aan de mantelzorger geeft? Van, de mantelzorger zegt van het lukt mij gewoon niet. Ga je dan onderzoeken hoe ze het aanpakken? Of hoe pak jij dat dan aan? Ja, ik vraag het meestal wel uit van nou vertel eens van hoe gaat dat dan? En dan proberen we ook wel in de praktijk te kijken van oké, hoe kunnen we nou dat poetsen aanpakken dat het wel lukt? Bijvoorbeeld met 2 tandenborstels poetsen. Of met een kauwsieraad in de mond en aan de andere kant een tandenborstel. Ik kijk heel moeilijk. Kauwsieraad. Nooit van gehoord. Kauwsieraden worden veel gebruikt in de gehandicaptenzorg. Oké. En ook vooral voor kinderen die onrustig zijn, die anders hun mouwen of hun kragen kapot bijten. Maar het zijn hele mooie dingen om te gebruiken in de mond. Hoe moet ik me voorstellen? Een stokje en dan? Nou, bijvoorbeeld een uit de kluiten gewassen pen. Okay. Een beetje die vorm. En die kan je mooi tussen de kauwvlakken van de kiezen zetten aan de ene kant. En aan de andere kant kun je je gang gaan. En is dat dan hard of is dat wat rubberachtig? Ja, het is een beetje rubberachtig. Rubberachtig. Ja. Oké, en dan heb je de mogelijkheid om te gaan poetsen, zeg maar. Ja. Slim. Nou, zei je net al, Sandra... Tenminste, dat meende ik je te horen zeggen. Medicatie kan ook invloed hebben op het gebit. Hoe zit dat? Kan het gebit achteruit gaan door medicatie? Ja, door de medicatie kan de mond heel erg droog worden. En in een droge mond, daar ontstaan gaatjes waar je bij staat kijken. Oh. Dat gaat echt, dat is een 10-voudige snelheid van het ontstaan van gaatjes in een gezonde mond. Dus dat kan heel, heel, heel snel gaan. Ja. Hoe doe je dat dan aanvullen als je een hele droge mond hebt zo? Ja, dat is lastig. Er is wel kunstmatig speeksel en spreetjes. En ja, het helpt allemaal wel een beetje, maar het houdt niet over. En het is voor mensen echt heel vervelend om een droge mond te hebben. Niet alleen het gevoel en de tanden die achteruit gaan, maar ook het praten wordt heel erg lastig. Dus vaak water drinken. Sommige mensen zeggen juist, ik heb liever ieder half uur een olijfje, want dat is wat vet. Ja. Want de olie blijft veel langer in die mond hangen om het comfortabel te houden dan water. Want water is in no time ook weer weg. Dus, maar dat is een heel lastig probleem. Komkommertjes soms. Komkommertjes kan ook. Ja, dat is ook heel... Ja. Als mensen geen tanden hebben, kunnen zure dingen ook heel erg fijn zijn. Want die stimuleren dan in ieder geval de speekselaanmaak die er nog is. Maar ja, zuur en tanden is dan wel weer een hele lastige combinatie. Ja, dus ja. Het kan niet alleen de hoeveelheid speeksels zijn, maar het kan ook de normale hoeveelheid speeksels zijn, maar dan anders van samenstelling. Dat het veel stroperiger is of dikker is. En dan is het, je zoekt naar comfort en die dingen die jij zegt, die herken ik helemaal. In die situaties is juist een goede mondzorg extra belangrijk. Juist omdat het zo snel de verkeerde kant op kan gaan. Dus het is niet alleen dat je dan naar vervanging van speeksel zoekt of naar comfort gewoon tijdens de dag. Maar het is ook dat je extra aandacht geeft aan juist die preventie. En hoe weet ik nou bijvoorbeeld als mantelzorger hoe dat ervoor staat bij mijn partner bijvoorbeeld met dementie, die dat misschien helemaal niet goed aan kan geven? Is dat iets wat er dan uitkomt zeg maar bij de tandarts? Of zijn er dingen waarop ik dat kan zien? Of een droge mond kan ik me eigenlijk wel bij voorstellen dat je dat kunt zien. Maar vaak ontstaat het ook in een hele periode. En hebben mensen dat niet altijd direct door dat het anders is. Als echt een droge mond, dat weet je wel. Dan plakt je tong tegen het gehemelte of dan je wangen of dat eten is dan moeilijker weg te krijgen.
En die tong heeft vaak diepe groeven door de droogheid. En er blijft heel veel beslag zitten op de tong. Dus daar kunnen wij als mantelzorger dan in feite al naar kijken. Beslag op de tong, dat zie je wel eens inderdaad. Groeven erin. Dus dat zijn eigenlijk de uiterlijke kenmerken waar een mantelzorger op kan letten. Maar wat ik zelf in de praktijk heb meegemaakt is dat een gebit niet goed zat. En dat het eten allengs steeds minder werd. Of dat er aften in de mond zaten. En dat er ook niet gegeten werd. En dat pas heel later erachter kwamen dat in feite het mondwerk was dat niet in orde was. Ja, bij minder eten, dat is eigenlijk altijd een goede reden om een tandarts te bezoeken. Ja, het kan heel veel redenen hebben. Ja. En het hoeft niet per se aan de mond te liggen. Ja. Maar ja, het kan wel en je wilt het dan wel uitsluiten. Dus op jouw vraag van, waar kan je als mantelzorger op letten? Ik denk ook dat het zo belangrijk is dat je een bepaalde structuur aanbrengt en dat bewaakt. Dus ik denk dat een van de belangrijkste dingen is bewaken van iedere keer periodiek tandartsenbezoek. Wij merken dat ook heel veel professionals, ook huisartsen of verpleegkundigen, heel moeilijk iets over de mond kunnen zeggen. Dus omdat als mantelzorger zonder apparatuur, zonder scholing, om daar echt een paar kapstokjes voor te hebben, dat is echt heel lastig. Maar die dingen van als eten slechter gaat, dat kan een reden zijn om juist wel contact op te nemen, eerder dan een gewone controle. Dat is wel een goede tip, want ik zou er niet bij nadenken dat het, terwijl het eigenlijk wel logisch klinkt, dat het kan. Ja. Eten en vooral ook gedrag, als het gedrag ook ineens helemaal verandert. En ik roep ook altijd, als mensen geen ijsjes meer lusten en geen gebakjes meer lusten, dan moeten we ook na gaan denken. Want ijsjes is natuurlijk koud, dus dat is belastend voor de tanden. Gebakjes hebben veel suikers in zich, ook belastend voor de tanden. En daar gaan tanden wel heel veel pijn van doen. En als mensen altijd lekker ijsjes hebben gegeten en ineens de ijsjes weigeren, dan moeten we wel in actie komen. Oké. Een verandering van het normale eigenlijk. Ja. En dan is het in ieder geval dat als ze zo moet ik het zeggen. De tandarts, de reguliere tandarts, die kan ook bij jullie aankloppen voor informatie. Is er al een uitwisseling überhaupt van tandartsen met jullie van, we lopen tegen dit probleem aan? Of is dat in de kinderschoenen? Dat is voor allebei de werkplekken denk ik net iets anders. Omdat de mensen die bij ons komen, die komen altijd op verwijzing. Dus in die zin is die uitwisseling met tandartsen is er zeker. En ook veel makkelijker. Ja. En ik denk de mensen die jij ziet, die zie je omdat je bijvoorbeeld bezoeken brengt aan een verpleeghuis. Ja. En dan hebben mensen vaak al een aantal jaren geen tandarts gezien. Ja. En dan komen ze in het verpleeghuis en dan kom ik kijken. En dan zie ik ooit dingen dat ik denk, oh jee. Ja. Kijk jij in het verpleeghuis of moeten mensen naar iets toe, zeg maar? Kom jij bij de mensen zelf? Ik kom bij de mensen op de kamer. Ja, dus ze hoeven niet eens het verpleeghuis uit en een bus in of zo. Ja. Nee, ik kom bij mensen op de kamer. Dat is al fijn. Ja. En daar kunnen we kijken en daar kunnen we vullen en daar kunnen we tanden eruit trekken. Dus geen ingewikkelde dingen, geen wortelkanaalbehandelingen en geen kronen en bruggen en dat soort dingen. Ja. Maar gewoon de simpele tandheelkunde kunnen wij daar bieden. Ja. En zo heb je dan ook eigenlijk het zorgtraject. Je gaat naar de gewone tandarts als dat mogelijk is. Je kan als je in een verpleeghuis zit vaak ook naar een instellingstandarts. En alsof de gewone tandarts of de instellingstandarts met meer kennis en meer ervaring juist op die specifieke gebieden eigenlijk vastloopt, dan kan je verder met CPT. Ja. En nou ga jij, Sandra, dus samenwerken met Joost, hè? Het stukje dementiezorg. Maar kun je een beetje uitleggen, kijken jullie maar al 2 jaar, van hoe het nou in zijn werk gaat als ik daar nou aankom. Ik kom daar binnen en dan? Ik moet geholpen worden, maar... Nou ja, ten eerste kom je dus niet zomaar binnen. Nee. Maar is er altijd een verwijsbrief nodig? Dat hebben we al besproken. Ja, dat is geregeld. Van de tandarts of van de huisarts? Of medisch specialist. Kan ook van de geriater komen of de neuroloog. Oké, heel belangrijk. Nou. En we gaan verder. Nou, dan heb je dus de
een verwijsbrief. En die wordt al voor komst bekeken of dat, of dat aan alle eisen voldoet. Maar eigenlijk, dan nemen we contact op met de tandarts als dat niet helemaal zo is. Want blijkbaar is er een reden om wel iemand te verwijzen. Het eerste bezoek is een intakegesprek. En het doel is dan eigenlijk kennismaken en kijken op wat voor manier we iemand kunnen helpen. Het is een gesprek, we ruimen daar 1,5 uur voor in. En meestal is het contact ongeveer 1 uur. En dat is omdat we niet alleen naar die tanden kijken, maar ook naar de rest van wat lichamelijk mogelijk is. Naar belastbaarheid, naar een woonsituatie, naar de manier van communicatie. Wat er in het verleden gebeurd is, waarom dingen in een andere setting niet gaan, waar je tegenaan loopt. Wat de wensen zijn. Echt een heel breed kijken we dan. En daarna maken we een behandelplan. En gaan we aan de slag eigenlijk. En daar doe je al meteen het eerste consult of gaat dat pas later in? Meestal is het eerste consult, maak je al wel een plan. Alleen voorspelbaarheid is extreem belangrijk. Dus bij het eerste zien, het eerste contact, zeggen we al dat het alleen een gesprek is. En vaak kondig ik aan dat na dat gesprek zal ik vragen of ik even in de mond mag kijken. Maar meer dan dat doen we niet. Oké. En dan kan het zijn dat er aanvullende informatie nodig is. Dat er röntgenfoto's nodig zijn of dat er contact met een medisch specialist nodig is. Of met mantelzorg. Kan iedereen zijn. Maar je kijkt echt heel erg naar die persoon. Je zoekt echt naar hoe je diegene echt heel gericht het beste kan helpen. Oké. Dus er wordt niet echt, wat jij eigenlijk al vertelde, Sandra, niet echt uitgepakt met wortelkanaalbehandelingen als het niet nodig is. Als het basic kan en zo min mogelijk belastend voor de persoon. Ja. Mag ik het zo omschrijven? Ja, als er wortelkanaalbehandelingen en zulke dingen nodig zijn in die setting van een verpleeghuis, dan kan er verwezen worden naar een CBT. Maar we hebben allebei de visie dat, en dat zijn we niet alleen, dat is gewoon breed gedeeld, dat je in situaties van mensen met dementie, dat je terughoudend bent en dat je veel meer kijkt naar de toekomst, naar de komende jaren. En dat kan betekenen dat je andere keuzes maakt dan een reguliere tandarts zou doen. Als er in een allerachterste kies een wortelkanaalbehandeling nodig zou zijn, dan kan het heel goed zijn dat we bij iemand met dementie, ook in een niet zo vergevorderd stadium al, samen de keuze maken om niet die wortelkanaalbehandeling te doen en die kies bijvoorbeeld eruit te halen. Dus in die zin proberen we wel echt samen te kijken naar de toekomst en heel gericht, heel specifiek te kijken naar die persoon en de toekomst. Okay. Ja, en ik hoorde jou ook een paar keer zeggen, maar dat geldt denk ik daar ook, comfort. Nou is een wortelkanaalbehandeling geen comfort, maar je kijkt wel naar niet te veel belasten als het ook niet hoeft, zeg maar, in zo'n geval. Ja, en soms dan betekent dat voor iemand dat je zoveel mogelijk in 1 keer doet, dat er maar 1 bezoek nodig is. En soms betekent dat je juist meerdere bezoeken doet, die plant, die veel korter duren. Dus dat kan zo variëren. En het is natuurlijk ook zo, dat doen wij allebei natuurlijk, dat als je van tevoren iets hebt bedacht en dat hebt afgesproken, dat er bijvoorbeeld 2 vullingen gemaakt gaan worden. Als na 1 vulling maken, als dan de koek op is, dan stoppen we. Dus juist niet... Nee. Niet forceren. Niet forceren. Je kijkt altijd... Het allerbelangrijkste is dat het goed gaat met iemand. Ja. Dat iemand met, op een fijne manier tevreden weer de praktijk verlaat. Of dat als jij weggaat dat iemand tevreden is. En met vertrouwen het volgende bezoek tegemoet ziet. En dan de kosten, die gaan meteen naar de basisverzekering. Want die rekening krijg je niet te zien, zei je toen straks. Dat varieert voor de verschillende groepen die we hebben. Maar als we het hebben hier over dementie, dan klopt dat. Oké.
Welke mensen komen er nou zoal bij jullie? Zijn dat vooral mensen met bijvoorbeeld, jullie gaan wel aan bijvoorbeeld een verstandelijke beperking of anderszins, of mensen met dementie. Maar komen er ook andere mensen bij jullie? Kan ik naar jullie? Ja, daar moet dan een reden voor zijn. Ja, en wat kan dan een reden zijn? Nee, ik denk dat de mensen die bij jou komen hele gerichte patiëntengroepen zijn. Ja. Met de verschillende werkplekken ook. Ja. En dat het bij mij meer van alles wat kan zijn. Bij CBT Noord-Limburg. En dat kan zijn een beperking. Een geestelijke of lichamelijke beperking. Het kan zijn extreme angst. Ja. Ja, het kan ook zijn een heel moeilijk behandelbaar kind. Of een medische aandoening. Een verslaving. Psychiatrie. Mensen met Parkinson? Ja, zeker. Ja. Dus je ziet wel eens mensen die lang niet bij de tandarts zijn geweest, denk ik. Meer wel dan niet. Ja. Oké. Ja, en dat vinden we juist, dat is juist hele mooie zorg om te verlenen. Ja, dat zeg je mooi, ja. Je merkt dat je hele grote stappen kan zetten en dat mensen heel erg gemotiveerd zijn als ze eenmaal de stap hebben gezet. En dat dankbaarheid ook heel groot is. Ja. Dus dat motiveert ontzettend. Maar goed, ik hoor jullie beiden ook zeggen dat jullie heel hard werken aan vertrouwen creëren, rust, tijd nemen. Dat zijn denk ik wel veel dingen die bij al die groepen, wat het dan ook is, heel belangrijk zijn. Hè? Ja, er is ook heel veel overlap, hè? Want we hebben natuurlijk de differentiatie geriatrie, de differentiatie gehandicaptenzorg, angst. En daar zit heel veel overlap, ook in de opleiding al, maar ook in het werk. Want de basisprincipes zijn eigenlijk altijd hetzelfde. Rust nemen, tijd nemen, luisteren, goed kijken. Ja. Zoeken naar wat voor die persoon het beste werkt. Ja. Soms kijk ik zelfs niet naar de patiënt, maar kijk naar de hulphond die ernaast ligt. Want als die reageert, dan weet ik dat ik over een grens ben gegaan. Dat er iets, zonder dat ik de patiënt zie reageren. Dus dat zijn dingen, in een algemene praktijk kan dat niet. Dan zeggen ze, ja hallo, die hond die mag hier toch niet binnen. Misschien als laatste patiënt dan, maar anders hoef ik die hond niet. Ja. Dus dat zijn dan dingen. Mooi voorbeeld. Daar hebben we letterlijk en figuurlijk de ruimte voor. Ja. En we zijn ook heel erg getraind om naar alle signalen te kijken. Jij noemt zo'n voorbeeld van een hond, maar het is ook als je net een beetje fronst of ietsje onrustiger wordt of met je voeten juist over elkaar gaat of onrustig. Nou, met de ademhaling zijn we extreem opgetraind. Om daar naar te kijken. Precies, een beetje verkramping in de schouders. Ja. Dus dat kan allemaal een reden zijn om te stoppen. Dat kunnen allemaal signalen zijn. Oké. En niet alleen wij doen dat, maar ook onze assistentes. Ja. Nou, één ding is zeker, als ik jullie zo hoor praten en wat ik dan daar gezien heb, dan denk ik van nou, hier ben je wel op je gemak. Als je inderdaad daar last van hebt, van angst of net wat, dan kan ik me goed voorstellen dat ik heel rustig word bij jullie zo. Ja. Gewoon de ruimte, de tijd, maar ook jullie als personen, zoals we dit nu zo even meemaken. Ja, ik ben wel zo vrij om dat zo te zeggen. Nou ja, gelukkig is de bedoeling, hè? Ja. Ja. Zijn er nou nog dingen waarvan je zegt, dat had ik nog willen vertellen? Dat is nog niet aan bod gekomen vanavond. Dat eigenlijk de mondzorg belangrijk is, ook voor de rest van het lichaam. Dat er echt problemen kunnen ontstaan in het lichaam als de mondzorg niet goed is. Of niet goed genoeg is. Het voorbeeld is de diabetes, die ontzettend ontregeld kan raken als er ontstekingen in de mond aanwezig zijn. Andersom zorgt een ontregelde diabetes weer voor meer ontstekingen in het algemeen, dus ook in de mond. Dus dat is echt wel een ding. Ik heb meegemaakt dat mensen behandeld werden en dat de zorg zei van de diabetesmedicatie kan gewoon omlaag. Daarnaast zijn er echt wel grotere kans op problemen met het hart, met de hartkleppen, waar bacteriën op kunnen gaan zitten. En longproblemen, dat toch als er veel bacteriën aanwezig zijn in die mond, dat de kans op een longontsteking groter is. Oké. En dat onderschatten mensen toch vaak wel heel erg. Ja. Of we horen zelfs, ja, maar als er zo'n bacterie op zo'n hartklep gaat zitten, dan is ons moeder goed af. Ja. En ik begrijp dan zo'n reactie van bijvoorbeeld een dochter ook wel. Ja. Maar het is niet de bedoeling natuurlijk. Nee, daarvoor zijn wij geen tandarts geworden om dat soort dingen te laten gebeuren. Nee. En wat zou je advies dan nog daarin zijn?
alert op zijn. En dan de verwanten, maar zeker ook eigenlijk huisartsen die daar te weinig kaas van hebben gegeten helaas. En de thuiszorg. De thuiszorg zijn ook vaak in de thuissituatie in ieder geval onze ogen en oren. Ja. Nou, en wij zijn ook een beetje bijgeschoold vanavond. Echt Alle wel? mensen hier, dus we kunnen het woord uitdragen. Hoe belangrijk mondzorg is. Ik heb daar ook nog één toevoeging op. Want we hebben juist ook aandacht gehad voor hoe kan je je mond nou goed verzorgen. Het gaat niet alleen om het verzorgen, want je kan ook problemen krijgen als je je mond heel goed verzorgt. Dus het is altijd een combinatie waar wij naar kijken, naar hoe wordt de mond schoongehouden, op welke manier en hoe vaak. En, in combinatie met eten, drinken. Dus het poetsen, daar wordt op gefocust, maar dat is niet het enige wat problemen kan veroorzaken. Ja. Nog wel goed om uit te leggen, die kaustik of zo, hè, had je het er straks over. Dat straks nog in de uitzending in beeld komt. Jij zegt het, dankjewel. Ja, en dat is dan de mooiste vorm daarvan. Ja. Een makkelijker huistuin- en keukending is een peutertandenborstel. Die heeft vaak ook een dik handvat met een wat zachter rubber. Dus als je dat aan één kant tussen de kiezen zet, dan is het ook als ondersteuning om de mond open te houden. Dan kan je makkelijker aan de andere kant poetsen. Slim. Nou, Ik heb het niet zelf verzonnen, maar... Nou, dat had je nou net niet moeten zeggen. Nou, wij willen jullie heel erg hartelijk bedanken voor heel veel informatie. Het benadrukken van het belang van goede mondzorg. En ik vond het heel boeiend. ja, absoluut. Ja. Absoluut. Heel veel meer te weten gekomen. En ook van hoe je bij jullie terecht kunt komen. Ja. Ja. En mochten er nog vragen zijn, dan kunnen ze altijd nog met jullie op contact opnemen. Neem ik Zeker, aan. Ja. zeker. En ook voordat je besluit om verwezen te willen worden, Ja. kan je ook altijd even komen kijken. Ja. Krijg je Oké. een kopje koffie. Ja, ik wil hier iedereen, maar ook de kijkers thuis, weer hartelijk bedanken voor het kijken van deze uitzending. Iedereen thuis, kom nou toch eens een keertje hier in het café. Ik blijf het gewoon zeggen totdat u komt. Volgende maand hebben wij een maandje geen uitzending. Dan hebben we wel op 12 augustus hier een caféavond. Een gezellig samen zijn in verband met de vakantie. Dus aangezien we dan niet op tv komen, kom dan maar een keertje hier op de maandag 12 augustus naar de Kemphaan. En daar heb ik toch nog wat aan toe te voegen. In september hadden we een onderwerp staan. Maar dat is nog niet van de grond gekomen. En nou zitten we te denken om het te gaan hebben over autorijden en dementie. Ook een zeer belangrijk onderwerp. Wat er allemaal bij komt kijken en wat niet mag en wat wel mag en dat soort zaken. Heel even uit toegevoegd. Wordt vervolgd, hè? Ja. Nou, allemaal dank u wel en tot de volgende keer. Dag!